Hallo lieve mensen, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Hier zie je mijn koala en panda stempels in het Engels en het Nederlands. Die gaan we gebruiken samen met Archival Inked Shadow Grey. Dat is een lichte grijze kleur. Ik ga stempelen op colorcard papier van Craft Emotions, 250 gram. Leuk hè, deze illustratie heb ik mogen ontwerpen voor de verpakking. En ik zal even het nummertje laten zien. Dat is deze. Het is mooi wit papier en glad, zodat je makkelijk met markers kan werken. Goed papier, goede materialen zijn erg belangrijk. De panda gestempeld en de koala. En we gaan beginnen met de panda. Alvorens we aan de slag gaan, laat ik je even mijn Copic collectie zien. Ik heb Copic markers gespaard. Ze zitten in deze leuke mapjes. Ik vind het fijn te verdelen met wat koudere kleuren bij elkaar. En een mapje met wat warmere kleuren. Niet te veel kleuren. Ten eerste omdat ze ontzettend duur zijn. En ten tweede omdat ik het prettig vind om met wat vaste kleuren te werken en daarmee te mengen. Anders wordt het voor mijn hoofd gewoon te druk. Te veel materialen werkt voor mij niet fijn. Natuurlijk kun je ook andere alcoholmarkers gebruiken. Probeer gewoon eventjes uit wat jij fijn vindt. Ik werk graag met deze, maar dat is natuurlijk ook omdat ik professioneel bezig ben. En dat maakt natuurlijk ook een verschil, wil je hobbyist zijn. De technieken zijn hetzelfde, dus ik laat je gewoon even stap voor stap zien hoe het werkt. Heb je andere merken, neem gewoon even vergelijkbare kleuren daarbij, dan zal het effect ook ongeveer hetzelfde zijn. Ik laat iedere keer een dopje zien. Voor de mensen die Copics gebruiken zie je het kleurnummer. En voor de andere mensen kan je aan de dop zien welke kleuren het is. Dus dit is lichtgrijs van kleur. Een koude kleur, lichtgrijs. En daarmee gaan we de schaduw opzetten van alle witte gedeeltes. Om het grijze beetje af te zwakken gebruik ik de kleurloze stift. Die heeft een kleurloze vulling. En daarmee gaan we het grijze beetje afzwakken, een beetje verzachten. Nu we met het lichte grijs een beetje hebben aangegeven waar de schaduw zit, pak ik een donkerdere kleur grijs en daarmee zet ik aan de onderkant nog wat extra schaduw van de donkerdere gedeeltes. Vervolgens gaan we weer terug naar de lichte kleur grijs. En daarmee gaan we het geheel aan elkaar blenden. Zodat de overgang wat zachter wordt. Zoals ik net deed met de kleurloze stift, gaan we nu over het donker naar het licht toe. En vervolgens pak ik weer nummertje 0, de kleurloze stift, om het weer wat zachter te maken. Normaal gesproken ga je dan met de allerlichtste kleur er weer overheen. Maar de allerlichtste kleur is in dit geval wit. Nou, dat is niet een stift in het wit. Dus het papier is al wit. Dus vandaar dat ik met kleurloze stift even alles weer wat zachter ga maken voor een mooier geheel. Vervolgens pakken we er een blauwe kleur bij. Je zal wel denken blauw, dat is een beetje raar. Maar als zwart in het licht staat, dan geeft het een beetje een blauwe gloed. Dus wat ik ook met andere materialen had laten zien, potlood en ook de brusjes van Edding, gebruik ik ook met de
alcoholmarkers blauw om daar een beetje een lichtschakering aan te geven. Daar zetten we vervolgens een donkergrijze kleur tegenaan. Uiteindelijk moeten we natuurlijk naar het zwart verder. Dus de overgang van blauw naar donkergrijs. En aansluitend straks ruimte voor het zwart. En dan is het nu tijd om met zwart verder te gaan. Ik houd ruimtes over. Ik vind het fijn als je het voetje bijvoorbeeld nog kunt detecteren. Niet dat hij vast zit aan zijn armpje. Dus ik hou wat ruimtes over voor de lichtere kleuren die dan aan de zijkant van de ledematen zitten. Zodat je ze allemaal goed kan zien. En alle andere gedeeltes die zwart mogen worden, die worden nu ingekleurd. En dan gaan we weer terug naar het donkergrijs. Dus van licht naar iets donkerder, naar nog iets donkerder. En weer terug naar licht. Met licht en donker maak je zo hele zachte overgangen. Maak het vooral niet te donker en zeker niet meteen in het begin. Je kan best wel wat weghalen, maar het meeste niet. Het is niet heel erg vergevingsgezind, alcoholmarkers. Dus zoek je weg en probeer rustig op te zetten met een wat lichtere kleur en zo steeds wat donkerder te maken. Tot zover het zwart-wit gedeelte. Het is tijd om met kleurtjes aan de gang te gaan. En ik wil graag de kussentjes onder de voetjes van de panda mooi zacht roze maken. Dan begin ik met lichte kleuren op te zetten. Om vervolgens met een iets donkerdere kleur de schaduw aan te geven. En zo krijg je een heel mooi effect.
Als je 3 kleuren als basis neemt om te blenden, dan heb je een goed uitgangspunt. Dus een lichte kleur, een middentoon en een wat donkerdere kleur. Dus vandaar dat ik hier een donkerdere roze kleur gebruik om nog wat even schaduw aan te geven. Bij de hele kleine onderdeeltjes is het soms lastig om wat lichte ruimte of wat witte ruimte over te laten. Dus vandaar dat ik even een gelpen pak voor het gemak om even wat highlights aan te geven aan de bovenkant. Dus de bovenkant van zijn teentjes in dit geval. Dan is het tijd voor de cupcakejes, voor de bovenkant, de topping. Ik gebruik daar een beetje een roze lila kleur voor, de lichte kleur. Dus ook weer zetten we op met de lichte kleur. En komen we dadelijk terug met een wat donkerdere kleur. En met die donkere kleur gaan we eventjes in die vouwtjes, zeg maar, waar die topping eigenlijk op gekruld zit aan de onderkant, geven we even donkere kleur aan voor de schaduw. En weer terug naar de lichtere kleur om alle overgangen wat zachter te maken. Het is elke keer eenzelfde soort proces. En vervolgens hebben we daar het rood nodig voor de kers op de cupcake taart bovenop zijn hoofd. Heel klein kersje. Maar ook dat kersje heeft een beetje schaduw nodig, dus ik zet een wat donkerdere kleur onder het kersje aan. Een heel klein beetje maar hoor. En nu de panda een beetje vorm krijgt, kun je ook zien waar het nog wat extra aandacht kan hebben. Dus bij de gedeeltes waar de schaduw valt, ga ik met de middentoon grijs nog wat extra aanzetten. En vervolgens ga ik dat weer een beetje afzwakken met de lichtere kleur grijs. Dan is het vervolgens tijd voor de onderkant van de cupcakes. Het cakegedeelte zeg maar. En die ga ik ook weer opzetten in 3 verschillende kleuren. Ik begin met de lichte kleur, de donkere kleur en weer terug naar de lichte kleur en zo verder.
Tot zover de cupcakejes. We gaan nog even met de hele lichte kleur blauw gaan we even de maatjes aanzetten bij zijn oogjes. En omdat ik dat altijd wel wat zachter wil nog weer, gaan we ook eventjes weer met de kleurloze blender heel eventjes zacht aanzetten. En dan hebben we de fineliner nodig, een watervaste fineliner. En we beginnen met de oogjes mooi zwart te maken. En vervolgens het neusje en daarna ook zijn mondje. En vervolgens gaan we verder met de fineliner. Ik denk dat het zo best wel een mooi geheel is. Maar met de fineliner krijg je net even wat extra accenten door de vacht als het ware een beetje eromheen te tekenen. De haartjes bij zijn oortjes, zijn oogjes en zijn voetjes en zijn handjes. Overal waar het zwart is krijgt het even wat extra dimensie om haartjes erbij te tekenen. Nou, vervolgens willen we natuurlijk ook de witte vacht wat accenten geven. En daar gebruik ik voor een vulpotlood. Het fijne van een vulpotlood is dat hij lekker dunne lijntjes geeft en je hoeft hem niet te slijpen. Dus daarmee gaan we om de witte vacht heen.
Vervolgens pakken we een witte gelpen en geven we even een wit accent aan bij alle hele kleine gedeeltes, wat net even wat lichter mag worden. Dus bij de cupcakejes, aan de bovenkant langs de randjes, het kerstje. Om net eventjes wat accenten aan te geven. Nou, tot zover het kleurproces van de panda. Ook deze panda wil ik graag een ondergrondje geven om op te zitten, want anders zweeft hij als het ware. Dus we gaan met grijs een schaduwrandje aanbrengen aan de onderkant bij de cupcakejes en de panda zelf. Nou, tot zover de panda. Die is klaar. Gaan we over naar de koala. In tegenstelling tot de panda krijgt de koala een warme grijze kleur. Ik begin dan met de lichte kleur weer op te zetten aan de bovenkant deze keer, want ik heb hem op zijn kop gestempeld. Nou ja, dat klinkt natuurlijk raar, want hij zit niet op zijn kop. Maar van origine heb ik hem getekend als dat hij op zijn kop hangt. Maar voor de grap heb ik hem nu even andersom hier op dit taglabeltje gestempeld. Lichtgrijs, de warme kleur grijs, de wat donkerdere kleur, die gaat daar weer tegenaan. En zo kleur ik hem verder in met deze kleur. De donkerdere kleur die komt zometeen nog. En bij sommige gedeeltes laten we daar even wat ruimte voor over. Je ziet dat de overgangen natuurlijk erg zwaar zijn, erg hard. Dus we nemen weer de lichte kleur
En we gaan het wat we net hebben opgezet blenden met de lichtere kleur. Zodat het een wat zachtere overgang krijgt. En dan is het weer tijd voor de donkere kleur. De donkere kleur komt dan op de gedeeltes die echt in de schaduw zitten om de rondingen aan te geven. Die zetten we helemaal onderaan op. En opnieuw gaan we na de donkere kleur weer terug naar de iets lichtere tint. Om zo dat weer aan elkaar te blenden en zo stapje voor stapje op te bouwen. Om vervolgens weer terug te gaan naar de lichtste kleur. Dus van licht naar iets donker, weer naar licht. Nou, weer iets donker, weer terug naar de middentoon en zo weer verder. En dan hebben we bepaalde gedeeltes die nog wat donkerder mogen worden. Doordat je elke keer teruggaat naar een lichte kleur, worden de donkerdere gedeeltes natuurlijk ook elke keer een stukje lichter. Dus wil je langs de randjes nog even wat extra aangeven met de donkere kleur, ga je daar nog even overheen. En dan wordt het tijd voor een ander kleurtje, blauw. In dit geval blauw voor de maantjes, de welbekende maantjes die ik altijd teken in de oogjes. En die gaan we weer eventjes wat zachter blenden met nummertje 0. Ook wel een beetje de gum als het ware, om het net even af te zwakken. Heel goed schoonmaken je gummetje zoals je ziet, want anders blijft er wat kleur achter. Daar gaan we even overheen. Het lijkt nu even donker, maar het droogt zo meteen licht op. Nummertje 0 wordt ook wel de blender genoemd, maar blenden zal die niet zeker doen. Het is echt meer, je moet het meer zien als een gummetje. Dus ik doe her en der nog eventjes over bepaalde gedeeltes die ik wat lichter wil maken. Nummertje 0 haalt eigenlijk de kleur weg.
Voor zover, hè? Want op een gegeven moment zit het natuurlijk in het papier. Dus nummertje 0 is zeker niet om kleuren aan elkaar te blenden. Dat is echt een misvatting. Je had net gezien dat ik blauw gebruikte voor zijn neusje. Het neusje heeft een beetje een blauwe gloed. Ik gebruik daarom de kleur blauw in het midden. En ga daar overheen met heel licht grijs. Dit is weer een andere kleur grijs. Ik heb grijze warme kleuren en koude kleuren. En dit is de koude versie. Die heeft een hele andere beleving, een ander uiterlijk. Het neusje ga ik ook weer opbouwen van licht naar donker, zodat hij echt een beetje eruit komt gesprongen. Vervolgens gaan we verder met de voetjes en die zetten we op dezelfde manier op. Dus we beginnen met lichtroze. Lichtroze, daar kleuren we de omgeving mee in. En zo meteen gaan we terug naar een wat hardere kleur, een wat donkerdere roze kleur, om daarmee de diepte aan te geven. Die komt dan ook weer niet overal, maar alleen maar aan de onderkant en de zijkant van zijn voetkussentjes. En daar waar de oortjes zeg maar in zijn hoofdje gaan, dus waar de oorschelp krult, zo in het begin. Dan heb je het even wat donkerder aanzet. En alles gaan we samen weer met elkaar verbinden. Nu een hele harde overgang. Dan gaan we terug naar de lichte kleur. En maken dan een zachte overgang. Vervolgens nemen we weer de fineliner erbij om de oogjes aan te zetten. De pupillen. Dat is zo fijn van die lichte grijze kleur van de stempelinkt. Je kunt zelf bepalen welke gedeeltes je zwart wilt maken en welke gedeeltes gewoon heel licht mogen blijven. Een highlight of ook wel de glans in de oogjes maken we met een witte gelpen. Vervolgens gaan we verder met de boom. We beginnen met de lichte kleur bruin. En daarmee geven we vast een basis aan waar de lichtere kleur moet komen. We laten wat ruimte over voor de donkere kleuren. En zo bouwen we dat verder op. Vervolgens pakken we de middentoon bij. Als je 3 kleuren neemt voor overgangen, dan heb je het denk ik al heel mooi voor elkaar. En dan kan je het altijd nog verder uitbouwen, mocht je dat willen. Dus we zetten overal waar het wat donkerder mag worden, zetten we vast de middentoon aan.
Na de middentoon dan gaan we weer een stap terug. Gaan we weer terug naar die lichte kleur om alle overgangen even zacht te maken. En dan is het weer tijd voor de meest donkere kleur bruin. De gedeeltes die we nu hebben opengelaten, die gaan we opvullen met de donkere kleur bruin. En ook met deze donkere kleur dan breng ik daar wat oneffenheden mee aan. Want het moet natuurlijk ook wel een echte boom lijken en niet een of andere glanzend object. Dus vandaar deze oneffenheden om een beetje de bas te simuleren. En daar gebruiken we weer de middentoon voor de overgangen. En in principe is hij nu prima klaar met de 3 kleuren. Al heb ik ook nog een iets donkerdere bruin. En daarmee wil ik nog eventjes wat extra schaduw geven. En ook die kleur gaan we weer met een kleurtje lichter wat afzwakken. Je ziet, het is best een heel groot kleurproces. Dit is ook een manier om zelf een beetje het aan te leren qua donker en licht. Je moet het een beetje aftasten. Als je meteen heel donker opzet, dan is het project gauw verloren. Je moet echt een beetje de weg leren om zo je eigen projectje op te zetten. Ik werk natuurlijk niet met voorbeeldjes, ik ben het voorbeeldje zelf. Dus ik moet echt zelf in de natuur kijken en foto's bekijken. Hoe iets eruit ziet en waar schaduw is. Dus vandaar dat ik een beetje een aftastende manier heb van kleuren. Maar het proces van het kleuren vind ik zelf natuurlijk ook ontzettend leuk. Dus vandaar dat ik er misschien ook wat langer over doe als anderen. Maar zo zie je wel precies hoe ik het allemaal opbouw. Ik ga verder met de blaadjes. En de blaadjes hebben ook weer hetzelfde proces van licht naar donker. En ik begin met de lichte kleuren op te zetten. Dit is niet een hele felle groene kleur. Ik heb een beetje een olijfkleur genomen. Zodat hij wat zachter aansluit bij de koala en bij de boom.
tot slot weer de donkergroene kleur om vervolgens met de middentoon alles weer aan elkaar te blenden. Tot zover het kleurproces van de koala en de tak. Ik ga nu over met een vulpotlood. Het voordeel van een vulpotlood is dat hij een mooi fijn puntje heeft, die je niet hoeft te slijpen. En hier kun je hele fijne details mee aangeven. Ik gebruik hem voor her en der nog wat schaduw, wat strakkere lijntjes aan te zetten en om het vachtje aan te zetten. Dan is er bijna een einde gekomen aan het project met de koala. Ik heb de panda voor jullie en de koala ingekleurd met Copic alcoholmarkers. Natuurlijk kun je ook andere alcoholmarkers gebruiken. Kijk even naar de kleurtjes, 3 bij elkaar liggende kleurtjes die je makkelijk met elkaar kan mengen. Niet iedereen heeft een Copic budget, wat ik ook begrijp. Ik wil vooral met mijn video's laten zien hoe je iets kan opbouwen, zodat iedereen er net zoveel plezier aan kan beleven als ik. Ben je nog benieuwd naar potloden, hoe je kleurt met potloden? Ook een tutorial heb ik opgenomen met Derwent potloden, de Lightfast. En in combinatie met de Edding brushpennen. Dan krijg je een waterverf effect met een waterbrush. En tot zover. Dus hier het resultaat met alcoholmarkers. Ik bedank jullie voor het kijken. Laat even een berichtje achter. En heel veel plezier met kleuren. Groetjes! Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal. Zet het belletje aan, dan krijg je vanzelf een melding als ik weer een nieuwe video heb opgenomen. Bedankt voor het kijken!
Groetjes!